Gisteren was de grote première van de Madame Cour on Tour, de 10e editie daarvan. En een paar weken geleden zijn we in Schonaze op de repetitie van doen. En daar is het volgende uitgekomen. We gaan eens kijken. Madame Cour, daar is gelachen, er gedanst, er gezongen. Madame Cour, met verlouwen, maar zieken met gezongen. Madame Cour, Madame Monsieur, maar ik geloof dat leuke boer. Geen noeven spaas, ook erin was. Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour. Erik Jaspers, regisseur voor het tweede jaar nu van de Madame Cour. Bekend artiest in verschillende rollen. Maar ook regisseur, al dekker, schepper en createur. Ja, voor onze eigen producties doen we natuurlijk een hele hoop regie. En dit is voor de tweede keer met de jongens de Madame Cour. Spannend ook weer, maar wel weer even leuk. Ja. Want het is natuurlijk wel een verschil. Hè? Een revue, zeg maar. Een grote, een lange revue met veel artiesten. Is ganz geen anders als mensen alleen met hun eigen act bezig bent. Ja, kijk, zelf ben ik natuurlijk makkelijk aan te sturen, zal ik dat maar zeggen. Maar, en als ze met hun werkt, dan hebben ze toch een x-aantal mensen die door de wol geverfd zijn, aangevuld met lui die nog af en toe even een beetje een zetje nodig hebben. Ja. En dat maakt het eigenlijk ook wel heel erg leuk en interessant. Want ik heb dat de vorige keer ervaren, dat er laat ik het zo zeggen, lui binnenkomen die van nature geen acteur zijn. En moet ze toch ook de acteur van moest maken. En dan is het zoeken naar wat is de potentie van de persoon. En dat vind ik wel heel erg leuk om te doen, ja. Dat net even boven zichzelf uit met te tellen. Ja. Ja, nou is chic. En dan bijvoorbeeld ook de zes, het regisseren van Lu. Nou ja, de 3 aanstichters, zal ik ze maar even zo noemen. Dat zijn nog niet direct hele gedweeën typen. Nee, ze laten zich af en toe niet makkelijk leiden. Maar ik ben van mening dat iedereen zit, zolang als dat ze op de bühne staan, is altijd nog wel gaat de route holen. Dus, maar het is goed, ze zien natuurlijk, ze hebben de meeste ervaring ze zien ook best op elkaar ingespeeld. Maar uiteindelijk moet er wel een geoliede machine gebeuren van een hoeveel maanden zien voor deze reis? 10, 12? Zo gaat het ongeveer. Ja, nou. De zus gedurende de repetities, dat ze gretiger worden, dat ze hun rol beter willen kennen, dat ze de type die ze moeten voorstellen, dat ze zich daar beter in kunnen verplaatsen. En dat moet ook wel, want op het moment dat het doek opgaat, ja, dan kunnen ze wel beter kennen natuurlijk. Hè. Dan kunnen ze niet meer erbij springen. Hè. Dan is het dicht en niemand anders. Erik, alle succes van de wereld en dat het juist zo chique voorstelling mag worden wie het vorig jaar. Ik hoop dat ze tot elke avond tot de lui net zo kunnen genieten als vorig jaar. En dit jaar zelfs een keer extra heb ik gezien door 2 februari. Ja. Dus ik denk zeker dat de lui volle teugen gaan genieten. Daar werken vrij heel genoeg eraan. Dus, dankjewel, succes. Goed, allez. Verkozen topbutenredner natuurlijk uit Kerkrade, presentator van Beleef Kerkrade en hoge ambtenaar in Den Haag. En ook al voor de 10e keer bij de Madame Cour. En gepensioneerd inmiddels. Inmiddels gepensioneerd, Ver. Hij huurt je nog een schat. Ja. Dus neem je in Den Haag. Maar daar woont ze wel nog. Ja, zeker woon ik nog door. Ja. En af en toe ook een keer de dubbele nationaliteit. Ja. Maar dan wil ze ook eigenlijk door in het westen blijven wonen. En van mijn vrouw werkt nog maar door. Ah, zo. Ja. Oké. Ik begreep het. Ver, de best dus inmiddels vaste man, zeg maar, van de Madame Cour. En maar natuurlijk met een superbe buut. Dat is hier wel een uitdaging of deed je dat zo? Nee, niks deed me zo. Dus dat is echt een uitdaging. Dus ja, dat keer moet dat toch wel het uitzien, want althans dat je veel moet er nu toch gaan, dat het een nieuw verhaal is. Ja. Maar dat is ook een beetje geënt op de rode draad wat de jongens in de revue hadden. Ja, waar ze ons niks over willen vertellen? Nee, ik dus ook niet. Hoor. Dus ga niet voor getekend worden, dus ja. Nee, dat kind van boetes. Maar nee. Er was wel dus extra geschreven aan de buurt voor de Madame Cour. Ja.
En dat is net de buurt die ze de week daarna... Ja, misschien een deel weer daarvan, maar wat ik in de Madammekoor maak, is voor de Madammekoor geschreven. Ja. Ja. En het type is de spasminister. Ja. Al die jaren al. Ik wens je een geweldige madammekoor. Ja, En natuurlijk, en het kunt wel jot, ja. En natuurlijk een schöne seizoen, wa? Ja, dat hoef ik ook heerlijk kort en krachtig. Ja. Ja. Alaaf. Allah, Frits. Ik zou althans zo graag een beroemde acteur of actrice willen zien. De Marcello Mastroianni, dat vind ik zo'n leuke tegenspeler. Ja. Acteur of actrice. Ja. En in wat voor een film ga je zo aan spelen? In zo'n natuurfilm? Weet je wel, met zo'n happy end? Nee, ik denk meer aan een middeleeuwse film. Zo gaat wie Floris of Ivanhoe. Dan ken ik de mensen met een middeleeuws gedichtje. En Sarah Luster. Het dagen in het oosten, het licht het overal. Ja, met de oude strongs, echt waar. Moeten hij geeft die stoor, man. Oeskerk, hoor. Ja. Door Johnny Depp. Oh. Wat een acteur, mijn god, Marie. De 3 jonge dames die hadden een grote rol, een belangrijke rol in de Madammekoor 2026. Femke kennen van Heijerum. Ja, ik ben van Zumpenveld, hoor, dus ik ben niet te missen. Ja. En de zingt normaal vastelovensliedjes en zo gaat, hè? Ja, dus dit seizoen de carnaval wel een beetje op een lager pitje, zodat hij bij Madammekoor kan gaan knallen. Ja, het was chic, hè? Ja, hartstikke. En ik ga begrijpen dat ze straks in de musical ook methelst. Ja, ik ga hier in alle 2 met ze mogen spelen, ja. Kijk, en neven Femke staat een grote ster. Dat is het Emmy uit Maastricht. Ja, dat klopt. Echt te zijn. Echt te zijn. En we kennen Emmy van het vorig jaar natuurlijk, want... Ik heb metgedaan met het Regio Songfestival. Sterker nog. Daar heb ik mogen winnen. Ja, precies. Ja. Ja, dat was wel heel chic. En de dag nou, ik ga die parkstarters ook maar eens op mezelf trakteren. Ja, Maastricht moet ook vertegenwoordigd zien. Dus, Ja, wat ik van jullie al gehoord had, is dat ferm. ja, dat is de bedoeling, ja. Maar voor de rest, wil zich ook een beetje toeleggen op het theater of best ze toch vooral met muziek normaal bezig? Ja, muziek is voor mij wel het belangrijkste, maar ik vind toneel, acteren, commercials, eigenlijk van alles superleuk. Dus dit is wel een superleuke stap verder in de carrière, ja. Mevrouw Neven, dat is echt, du bent echt actrice. Amateuractrice, ja. Ja, dat klopt. Ik speel op verschillende plekken. En we ongeveer 2 jaar geleden op de Madammekoor word ik Melania Trump. Ah, ja. En toen leek het nog heel wiet weg tot er Donald ooit terug zou komen. Maar ja, he's back. En ben je regionaal actief of vooral, samen het Parkstad of Heuveland of... Nou, ik ben vaste actrice bij Donatus en Nut en bij Schummert, Crescendo. Maar ik heb in het verleden op verschillende plekken gespeeld. Wonger ook het Streektheater in Heerlen. Eigenlijk multi-inzetbaar op allerlei toneelbühnen, presenteren enzovoort. Ja, van alles gedaan. Ja. Nou ja, ik wens je heel veel succes met de Madammekoor. Het lijkt me hartstikke leuk om mee te doen. Ja. En en even die 2 gaat oudere heren. Vind ik het ook wel, hold het wel het beeld een beetje op. Succes. Ja, dank u. Dankjewel. Bloemen de klokken. Ik kom eruit. De klokken van de burgerij. De klokken van sterke de paard. Ja, het ganse trifolium bij je van de Madammekoor. Rezi en Joos en Mark. Voor de 9e keer nu. Nee, dat wordt gewoon inderdaad. Zeggen de tiende. De tiende, zeggen ze gemeen. En nog immer even vriendelijk met wie in het begin. Nou, in het begin... Boven niet zo vrolijk. Nee, we waren niet zo vriendelijk. Nee. En nu houden we ons gewoon, ohne dat het een sping deed. Je moest ze eerst leren kennen, hè. Ja. En dat heeft eigenlijk een paar jaar geduurd dat ze die kent. En nu kan ik me gewoon ergeren. Okay. Ja. Nou ja, want het is natuurlijk, er zit wel met een clubje aparte type bij je. Pakt nu zo'n Mark Hermans, hij deed dat dus ook al voor de 10e keer.
Maar ik vind het net een straf, Frits, om dat voor de tweede keer te doen. Dus ik had gewoon Paul. Ja. En ik vroeg me ook af of de bater nog bij de vuurstellingen aanzet. Dat gaat er voor 2 weken vanaf. Dus met de uitzending worden uitgezonden, dan ben ik zo kaal wie een kippenkontje. Een verhaal. Ja, vooral. Share is een... Wieksen, en dan weet ik wel alle dingen, allemaal strooks. Dat is een dingetje, share. Ja, inderdaad. Het kunt gelukkig trucken. Maar we went voor het nu over de Roer Droodhand 2026. Dan zou ik zeggen, kom even naar het theater, want daar kennen we natuurlijk niet zoveel over vertellen. Maar Johnny, Ronnie en Netteke, die hadden weer enorme problemen. En, Limburgse problemen. Limburgse problemen en misschien had het nog met de ereschuld te maken. Ja, misschien had het wel met verzakkingen te maken. Oeh, nee, Nee, maar het zou kennen. Ja. Maar meer kennen van natuurlijk net voor hetzelfde. En het is erg vluchtig. Ja. Maar het werd geen buitenlands avontuur. Naar Amerika of... Nee. Van mij is dit al heel erg buitenlands. Kerkrooi, dat is... ik moet eerder een oor in om hier te komen. Dat is echt buitenland. Ja, maar dan viert toch maar 50. Ja, mogen ze niet halen. Dat mogen niet halen. Ja, maar nu luister die wensen toch in Remung hadden ook vuurstellingen. Wensen nu zorgen dat ze er juist zoveel vuurstellingen wie in Heerlaars. Ja, maar luister, 3 maar, hè, maar wel 5 in Heerlen. Ja. 5. Ja, dan vingen de luur leuk. En ik zeg, doe er ook 5 in Remuun. Nee, willen ze niet, want dit is heur te ver rieën. Het is heur te ver Dus rieën. ik maak net van de vrouw 3 of en van de valksloof. Alleen materiaals. Nee, dat is een vaseline op. Hoor. Mevrouw, heren, ik weet niet, wordt het gesprek nog over moet gaan. Eigenlijk went voor toch niks te huren krijgen vandaag. Ja, weet je, de Christ nu natuurlijk te huren op het moment dat dit uitgezonden werd. Er is een extra vuurstelling in Heerlen, 2 februari. Ham van nog nooit gehad, Frits, van een vuurstelling in Heerlen. Dus Rezi moet niet klagen, maar ja, het is niet klagen, maar dragen, vind ik ook. Dus 2 februari zal er waarschijnlijk nog kaarten zien. Dat er een engel wel op staat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat er een engel wel op staat. Ik kan het weten, ik ben er zelf niet goed Netteke, had ze ook nog immer omdat net de wietchefje in Remung, want toen werkt ze ook nog gewoon, hè? Ja, volgens mij ben ik de enige die hierbij ook nog werkt. Ja, ik heb en nog een café. Ik ben nog gemeenteraadslid, dus gewoon in maart hebben we verkiezingen in Remung. Dus ik weet niet wie voor mensen in Kerkrooien nog. Stum, SPR, Lies Trekker. Oh, nog eens erbij. Ja, ik heb het druk. Heel druk. Maar daar Mark Hermans hield zich ook met duizenden dingen bezig. Weet je wat het leuk is? We gaan allemaal even willen chillen. Even naar Remung. Bij Rezi op het terras komen bouw alleen nog maar lui uit de Parkstad. Want die willen allemaal bij Netteke een tas koffie drinken. Dus ja, en Remung, ja, komen ze bij Remungse conditie, ja, eigenlijk niet, waar? Helemaal niet meer. Nee, dus bijna allemaal 0,45. Allemaal weggejaagd. Ja. Dus ja. En Joost moet het ganse jaar door reizen naar van allerhande exotische plekken. En dat zal ook gefinancierd moeten worden. Ja. Is dat zo? Ja. Welke plekken zijn dat daar? Ja, ik heb geen idee. Gaia zo. Oh ja, ik ben er dan Gaia zo geweest. Frits kennen van de met op huur, ik heb hier nog ook. Ja, ik vind het goed geweest. Ik ga nog een minuut en niks fatsoenlijks meer gehoord. Als ze misschien een ordentelijke vraag nog. Dank je.